zijn stem is nog lief. Ja. En hij traint dus gewoon heel goed. Ja. Ik wil gewoon steeds beter voor hem. Hoe is het, jongens? Goed? Ja, allemaal mooie dag gehad op school? Ja. Nee! Jongens, een beetje ziekjes vandaag? En, hoe voel je je? Ja, Ja? Mooi. Je kan lekker ballen. Ja? Bal goed aan de voet plakken. Heel goed. Hou die bal goed dik bij je. Heel veel balcontacten. Onderkant voet. Binnenkant voet, buitenkant voet. Ja, heel goed. Wij leren kinderen hier tactisch, voetbaltechnisch en tactisch vaardigheden. Heel goed, volgende. Kom maar. Ja, fantastisch. Heel goed. Maar ook nog, misschien ook nog belangrijker, een stukje mentaal. Wij leren de kinderen discipline. Respect hebben voor elkaar. En ook hoe ze kunnen omgaan met dingen die niet zo goed lopen tijdens het spel. Spreek met elkaar af, zorg dat ze tegelijkertijd beginnen. Dat is een mooie tongval, maar waar komt dat bij? Nee, ja, ik bedoel, ja, tot mijn 18e woon ik nog in Jamaica. Maar daarna ja, ben ik naar de VS gegaan. Daar woont mijn vader. Maar na een tijdje ben ik heel snel teruggegaan naar de warme landen. Ja. En daar zat ik bij de voetbalbond een paar jaar. Daarna vertrokken we naar België. En daar zat ik bij Sint-Truiden, 5 jaar in Sint-Truiden. Oh ja. Ja, in de Belgisch voetbal. Daarna is het weer terug naar Nederland. Ja. En hier is tijd dus. Ja. Maar, en, hoe komt dat precies in Nederland dan? Ja, voor de liefde. Ik ben hier gekomen voor de liefde. Ja joh, een Friesin. Ah. Ik heb even een stage rond in het buitenland en ik zeg altijd, het is een nachtmerrie voor elke man. Want ik heb Ricky daar ontmoeten en ik ben er 8 jaar lang bleun. Oh ja. Ja, daar hebben we ons leven eigenlijk opgebouwd. Ja joh. Ja. Ja. En wanneer weer dan het moment dat ze waarom naar Friesland? Nou, toen is oudste geboren weer, toen had ik zoiets van, goh, ik zie die jongen hier net opgroeien. En toen had ik echt de behoefte om weer naar Huisstad te gaan. En wie dat vrijwillig dat ze hierheen kwam? Nou, ik was eigenlijk gedwongen om... nee, maar een grapje. Kom maar, Tjibbe. Ja, fantastische actie, jongen. Goed met links, heel goed. Wat best toch voor een trainer? Best wel streng? Streng, ja, ik denk het niet. Maar je moet wel duidelijk zijn naar de kinderen toe. En wat je van hun verwacht, dat moet helder zijn. Ja, schakelen. Kom maar, ho. Heel snel omschakelen. Is goed, heel goed. Wat hij hem voor trainer? Ricky? Ja. Ja. En hoe doet hij het? Echt heel goed. Ja? Ja. Wat maakt het hem zo goed? Zijn stem is nog lief. Ja. En hij traint dus gewoon heel goed. Ja. Ik wil gewoon steeds beter voor hem. Ja? Ja. En waar merkt dat hij dan? In train. Ja, maar wat leert je dan van hem bijvoorbeeld? Trucjes. Tik en dan ben je weg. Nee, kijk eens. Je zet de binnenkant voet Ja. op binnenkant voet. Ja. Oké, Dus probeer. zo. Ja, precies. Wist ik voetballen worden? Ja. Ja? Ja. Welke club? Liverpool of zo. Oh, natuurlijk. Barcelona. Natuurlijk, ja. Dan moest toch even niet best doen, hè? Ja. Hé, wat heeft je voor een collega? Nou, heel fanatiek. Dus superleuk. En een man mooi bak vol ervaring. Dus ja, ik kan er vol van hem leren. Ja, Ja, hè? ja zeker. Ja. En het enthousiasme dat gewoon echt al die jongens oermoedigen. En gewoon echt de jongens beter allemaal uitzien. Ja, kom maar Jens, doe mee. Ja, fantastisch verdediging, Axel Koen. Voetbal is altijd mijn passie geweest. Zodoende heb ik contact opgenomen met de club VV Workum. En ja, mijn zoon, ik heb 3 zoons en ze voetballen hier. Ze vinden het hartstikke leuk. Heel leerzaam om zo'n vader te hebben. Best wel eens even lelijk thuis van, hey Heid, wat is nou zijn? Nee? Nee. Heid, die komt van Jamaica. Ja. Ja, bist er wel eens geweest? Ja, 1 keer. Oké. Toen was ik bijna verdronken. Oh, Ja. nee. Ik sprong in het diepe, maar ik kon nog helemaal niet zwemmen.
Oei. Maar dat roemt goed al, want het beste nog. Ja. Hey, maar als het best, daar is het wel wat voor aan hè? Jamaica blijft het altijd tussen de 25 en 30. Dus dit is wel een verschil, ja. Hoe vies dat Ricky je dat in Nederland? Nou, ik ben heel trots op Ricky, want hij heeft de taal leert. Het Fries, daar ben we nog mee bezig, maar hij verstaat het wel. En hij heeft het gewoon, hij doet het hartstikke goed. Hij is in droom achterna gegaan, hij werkt in het voetbal, dus hartstikke leuk. En hoe gaat het met die Fries? Nou, ik kan het een beetje volgen. Ik durf niet te spreken, zeg maar, niet te praten. Maar mijn zoon van 4 jaar, hij spreekt aan goed Fries en daar leer ik ook een beetje van. Dus, en van de kinderen ook. Ik heb ook een kleine weddenschap met de kinderen. Dat ik elke training een woord in het Fries leer, zeg maar. Okay. En ik leer ze ook in het Engels. Dus op deze manier is een goede wisseling tussen. Ja, joh. En wat is het Frieske woord voor joet? Nou. Koud. Koud.